Als je teken dit weer kies hier dat vakje is vol tekening. Nou, daar gaat de ploeg. We gaan op naar je Lof. Wat zit je hem er mooi? Daar zit ze. Maar de holle, ja, dat doen we net. Heel volle willen, jongens, hè? Doei, doei. Goedemorgen. Een nieuwe weekvlog. En ja, jongens, het weer een week in mei. Van alles en nog wat. Als allereerste ga ik met Ildo een hotelkalender maken voor de vakantie. Want het is zo moeilijk om in de baan te lezen van nog volle nachtjes of dit of dat. En nou is het echt zin. Nou, we hier al een paar dagen, die koen wel afvinken. Dus we moesten nog van alles doen. En Ildo weer net een stapje. Superleuk. En ik vertel je met waar we heen beginnen. Check maar even. Ja jongens, het is hartstikke vier. Het is natuurlijk al vakantie van de baan. Maar we gaan ik echt op vakantie. Vorig jaar had ik maar 4 dagen echt op vakantie geweest naar de camping. Wie wel hartstikke leuk, maar wie wel echt te kwats is. Maar te volle drukte qua werk eromheen. En ja, qua planning hiek maar 4 dagen naar het koor niks. Nou, ik zei dat maar dit hier was. Dus we hadden dit hier echt 3 weken echt heel wel neer. Dus dat is lekker. En 2 hele weken daarvan gaan we echt op vakantie. We gaan met de auto gaan we richting Italië. Op de hinderreis nachtje we wel. Krekt door de grens van Italië. Dus rieden we eerst een heel eind hoe nachtje we. En dan zitten we in een hotel met een zwembad. Dus kunnen de band oren dus lekker zwemmen. Of de jongens nog even zwemmen. En dan gaan we nog een paar uurtjes rieden. En dan komen we op de camping. We gaan together met vrienden van ons. Mark en Angelique. En haar een Bella, Sil en Roos. Dus, en die ben ik een beetje in dezelfde leeftijdscategorie als u ben. Dus dat is wel hartstikke leuk. Ik ken die bij lekker melken badje. En nou, wij kunnen gezellig met ons vrouw. En gewoon lekker zitten en kletsen en dat soort dingen. We gaan naar Florence in Italië. Een hele grote camping zitten we. Echt zo'n familiecamping. Maar alles erop en eronder. De hoest haast net van een camping af, zeg maar. Ja, we zitten in een chalet met 2 campings. Dus Ben had een eigen camping en Jelke en ik een eigen camping. En op een rondreis is het doel om nog even via Oostenrijk te gaan. En daar nog 1 of 2 nachtjes te omnachten. Maar toen zei de Ben van, oh, hoe lang duurt het nog? En hoe lang waren we nog? En ik zei, wist je wat? Ik ga van je mijn hotelkalender maken. Dus ik ga een hotelkalender voor allebei maken. Van Bella, Sil, Roos, Zaken en Ildaal. En er zitten alle lietse opdrachtjes per dijk door dwan. Hij is iets langer dan, want ze maakt al kindertraaien dingen doen, maar dat is alleen nog maar leuk. Maar bijvoorbeeld teken de Italiaanse vlag. Kijk op de kaart waar we heen gaan. Maak een playlist onderweg. Nou, ik heb al die leuke versjes in een playlist zetten. Ik denk dat lijkt me wel leuk. Iedereen heeft zijn eigen favorieten. Noem op wat je allemaal op vakantie wilt doen. Dus dat ze echt een listje maakt van, nou, wat lijkt me leuk, bijvoorbeeld zwemmen of een ijskool eten of nou, zo'n soort dingen. Pak je zwemkleding in. Net onbelangrijk, want ik hier even shoe, maar als ik nou zeg, het is er nou 40 graden. Nou, en je weet, ik ben een wintertype. Ik hou net van heat. Maar ja, Jelke wel. Dus we doen altijd een beetje om en om. De ene keer wat naar Zweden meer min temperatuur en Oostenrijk meer min temperatuur. En nou, dan hoor ik in Kroatië, Jelke zijn temperatuur en Italië 40 graden. Ik lees hele dagen in het zwembad, denk ik. En pak je knuffels in. Hoi. Kom. Men liet krijgt hij een hotelkalendertje. Men zei je mij al 3 dingetjes dwan, hé. Ik heb aan zijn 3 dingetjes wel dwan. Nou, meid, de Italiaanse vlag. Maar wat kleur je? Hey, sure. Wat voor kleuren had die? Kom je eens een bij me zitten. Wat voor kleuren had die? Groen, wit en red. Groen, wit en red. Nou, ik heb een kleurje. Maar we kunnen ook groen en red papier misschien knippen. Wat was het? Kleur. Zal ik een vlagje hier op tekenen door de kleur? Dan maken we dus groen en red, hè? Want wit is, het papier is al wit, hè? Sorry, kleur is hier nog. Ah, sure, wat vies je ervan? Hebben die kleur of is het te groot met die lietser? Genau. Ja? Mem gaat ik hier. Ik ben eerst red. Ik doe eerst Oh ja, dat is wat toek. Ja, dan kunnen we beide wat. Welke moest toe beginnen dan? deze. Ja, dan begin ik met deze. Alsjeblieft. Doe ik nou groen. En wat voor eten had ze al in Italië? Wist u dat ook? Pizza. Pizza, vies toch lekker? Salami pizza misschien. Salami pizza, lekker. En pasta's, hè, met spaghetti. Nou, zie je jongens. Het begint al op te likje. Nou jongens. En dan hebben we hem hier in de houten hangen, hè? Als je de onderste is van die. Ja, eerst. Welke masker? Als je teken dit leesvlag, kies hier dat vakje kist vol tekenen. Goed zo. Zo. Oh, strokkel je voorzichtig.
En dan maar we... Nog een Die tien. kan weg worden, want het is kijk op de kaart waar we heen gaan. Zullen we dat eens even opzieken? Ja. Dan zie je de kaart en op mijn telefoon. Dan kunnen we die aanhek afvinken. En dan zal ik dit hier dan boven hingen. Plakken we die cijfer op. Yes. Oké, even zien. Dit is de afvinker. Even zien. Een kaartje op zo. Dit is Italië. Lijkt het een beetje op een hakskoers. Is dat een grote leers? Mijn hakje en een puntje. Krijgt of komt het in de bal. Is dat? En de hoofdstad van Italië is Rome. Maar er zit ik iets in een reed vakje. Is dat ook? Ja. Dat is Florence. Daar gaan we heen. Daar. Dat stipje. Florence. Derde. Ja? Kijk, wat zit Florence? Florence. Ja. Goed toch? Nou, die had de tekening ook al op. Dus ik is toen echt dit afvinken, hè? Het tweede vakje is dat. Het tweede vakje. Oh, dit is die. Ja. Die, ja. Ah, wel twee dingetjes die. En dat we mooi werken, joh. Tekeningen we op. Nou, high five. Nee, we mogen nog hier. Nog één, wat maken we nog meer? Het is de... Oh ja, Veske. Nou, zullen we een playlist al meidje? Doen we nog een playlist. Het klopt wel weer zo eigenlijk, maar we rennen we 2 dagen achter. Doe eerst al een Veske betacht. Dus ik dit er vast in zetten? Dus Waar zelfs. even een playlist, meidje. Plus, dan doen we een playlist en dat nemen we... Florence, even hem zo nemen? Florence. Denk ik heen, toch? En doen we eens graag Laat het los. Nee. Let it go. Nee. Disco. Ja. Disco. En wat vind je zo leuk? Disco? Ach, disco. Ja, die erin? Is? Ja. Hoppa. Nou, dan maak je nog een cross op het papier. Hey. Playlist. Playlist. Ik al zo goed als ik heb mooi heel dik vestjes erbij doen. Nou, ideaal zo'n aantalkalender, hè? Krijg wat. Ja, zo is die bandje toch een beetje duidelijk, meidje, wanneer het dan echt zover is. Want wacht je door het echt heel lang. En ja, jongens, je weet er nog, we zoen mij de luchtballon omheen, maar het simmer-event. Helaas, tierde wie net goed. Maar nou weer het zover. De winst is goed, het waar weer goed, de meesten konden al hier. En ja, ze gaan omheen met de luchtballon. Jelke zaken gaan mij omheen en Ilde en ik gaan van onder. We hebben 2 camera's, 1 van onder en 1 van boven. Het is geweldig. Check. Had zin in? Ja. Vind je het spannend? Beetje. Is het spannend? Heb je er als mij west? Ja. Is het spannend of valt daar? Wat En hoe liep het dat dan van boven? Liep het dan alles ik heel oors? Ja, heel iets. Ja, heel iets? Ja. Oeh, maar we kunnen nog wel zwaaien? Ja. Oh, ik ga weer zwaaien. Nou ja, we gaan dus een luchtballon tour doen. Zoals ik zei, er gaan heel soort mensen mee. Onder andere Pakenzaken, Zaken Thomas, Yvonne, Fokke gaat mij, Volker gaat mij, Zaken Thomas gaat mij. Dus het wordt echt een hele leuke rit. En ja, wij zullen het met de auto een beetje volgen. En hun weer ergens op ik. En weer, ja, dat weet je net. Het is maar kijk weer te wie je draagt. Dus we zullen het zien. Nou, daar gaat de ploeg. We gaan op naar de luchtballon. Ze krijgen een korte briefing, even wat instructies en dat soort dingen. Verdieling. Er zijn 2 vakken in het bakje. En op elke kant, op één kant komt yoghurt, op de andere kant komt zingen. Dus een heel groot bakje. In totaal een jongetje man erin. Dus beste ploeg. Super cool. Ging je helemaal toch dat het zo'n grote ballon was? Zo? In de loop liet staan ding. Ja, super groot man. Wist echt niet dat die dingen zo groot zijn. Die elke zit erachter. Oren ben gewoon. En misschien had er al weer op blazen. Je moet even een touwtje vasthouden. En als je wil. Hey, volle wil hè? Wat zit je op de mooi? Daar zit ze. Maar de holle, ja, dat doen we net. Heel volle willen jongens hè? Doei doei. Daar gaat er omheen. Ja, sure, hier komt van de groen aan jongens. Ja jongens, 3 jongens, veel plezier. Zet hem op, schat. Dodo.
dan maar weer aan maar achterom, zeg Hilde, hoor. Doe weer aan achterom. Doei, doei. Ja, op naar de auto, erachterom. Zet die stoeltje bij mijn in. Dat is wel gezellig. Ik denk dat we iets hoort te betekenen. Zullen we de luchtballon al heel daar? Ja. Flint Varus, hè? Is nou boven Burgum, hè? Dit is boven Burgum, Flinter, hè? Flinter zou bij een sjoukje houden, hè? Dat is vet. Hey Zaken, wat vind je ervan? Gek. Vind je het gek? Vind je het wel mooi? Ja, wel mooi. Ja? Boven is keer voor. Het speelt eromheen en stemt. Een beetje apart. Nou, ik ga eens oer de dik en oer de centrale afzetten. Nee, dat is nou heel fijn stemmen. Jij bent er nou? Wie denken dat er haast land, Hilda? Ja. We binnen nou in Nijbeets. En de ballon gaat steeds meer naar beneden. Dus ik denk dat er haast landen gaat. Soms het leuk hoor, wat denkst du? Ik denk het. Ik denk het wel. Nou ja, wie zal het zien wat samen landen? Tot zo. Dat is waar ik het natuurlijk. Dus binnen inmiddels in Wamburgum. Mombat. Zullen we zien wat er delkamer is? Wat er al delkamer is. Ik denk het wel. Ik zie hem net maar in de loft, hè? Hoe deed het er heel nou? We zijn er heel dichtbij. Hij is nog net land, hè? Oeh, daar komt er. Nou jongens, heel dichtbij is het. Oh, ik kom bij die op elkaar staan, hè? Dat vind ik wel een leuk plakje. Ja, dit is een heel mooi plakje. Dit hast je goed betaald. Ja! Hoi man! Nou, dit is cool, hè? We zijn nog heel dichtbij. We gaan nog lietstekjes. We zijn er haast. Wow. Daar landen ze. Zie je dat? Dan gaan ze echt naar beneden. We kunnen net heel dichtbij komen, maar we kunnen ze wel landen in ieder geval. Prachtig, En we hè? kiezen nog wat zien. We kunnen nog wel in de ballon, hè? De ballon gaat steeds meer naar beneden. Zie je dat? Hoe gaat het jongens? Alles goed? Hij een goede landing, hoor? Ja? Ja, nou, jongens, we hadden even geparkeerd. Want het is hier echt een, nou ja, een beetje een snipperpaadje, hè? En, nou ja, we rennen erheen. Dus even zien. Ik zie de ballon op ieder vierde lezen. Is je strak? Daar rennen we mooi heen, jongens. We gaan de zaken en pakken een bep op ziekje. Nou met chibben, vakken. Ah, daar is het zaken. En daarna... Hey! Hoe wie het? Wie het leuk? Einde. Dus dit is scheef. Hoe gaat de landing? Ja, hoe gaat de landing? Hier een keer stuiteren en toen stien we gewoon stil. Oh, dat is helemaal net spannend. Nee. Toen stien we een beetje scheef en toen werden we omdraaien zodat het eruit kon. Oh, weer leuk? Ja. Je ging op Burgum, zeg ik. Leuk man. Nou, is er deze. Ga je me eens bezwaaien? We stien stil op een centrale aanzet. Ja, ja, is action. Ja. Oh, wat leuk. Nou, zo is je goed maar uit en pakken en om het chibben gaat. 200 meter rechter. 300 meter En recht. de middelen snelheid is van 12 en we gingen is van 32. Je ging best wel snel, vond ik, hé. De middelen snelheid weer 12. Nou, je bent Hoe weet het, Elise, hè? Weet je het echt leuk? Bliet als hier best? Ja. Mooi. Nou, hoi. Hoe weet het? Ja, leuk. Je weet het leuk, je begint op Burgum. Ja. Vet leuk. Ja. Leuk, man. Je begint best wel snel. Ja, hier ga ik heel goed. Al de raas, jong. Hier gaat meest 30 km per Dat uur en zijn normaal zaken. dan gaan ze 12 of zo. Echt, die is superleuk om te volgen. Echt, echt heel leuk. Maar als je al nee, waarom je natuurlijk zei, ja, dat... Nou, valt me weer... Nevens meer de 10 geslagen, joh. Machtig mooi, joh. Ik zei echt heel leuk om te volgen, gewoon. Dus, ik zou die bliede kopjes, dus goed kunnen. Jullie krijgen allemaal de titel baron en barones van het luchtruim vanaf Broeksterwoud. Woonburg. Broekswater Bamberg.
eerste, waarom? Ik ga En nog een beetje. En nog een baronnetje. En nog een baron. En nog een baron. En een barones. En doe mij maar een beetje, joh. Huppatee. Ik ben het hier mij geweest, maar ik ben wel dood. Je mag er aankomen en dan mag je hem zelf wat fris of wat champagne pakken, want ik weet net wat je hem wil drinken. En dan toosten we op het feit dat het overleefd hebben, joh. Op de gezaagvoerder. Ja, ja. Hey, proost, hè. Hilbert, bedankt. Ja, alsjeblieft. Ja. Ja, dit was toch wel echt een prachtige ervaring. Zowel voor u zonder groen. Ik moet zeggen, ik vond het correct of ik een squalreis om dat te volgen en alles te zien. Maar natuurlijk ook van Zakentongens en van Jelke gewoon daar in de loft. En dan op Broeksterwoud, op Burger, met al die dwarpjes in. Het was echt prachtig. Ja, dit was helemaal weer de vlog van deze week. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen en via het net de chill te downloaden van uw tablet als telefoon. Via het je net te abonneren en te liken. Dank. Hey hoi!